vermoeden is eigenlijk wel dat er 40-50% net in beeld is. Je ziet dat er letter, dat blijkt uit deze platen, dat mensen dan eindelijk toch zo vier komen dat ze het vertellen konden. De platen werd de wethouder het oer had, jouwen de meesken die te lijden hoorn hebben onder huiselijk geweld een gezicht. Huiselijk geweld liep het misschien een ver van je bedshow, maar dat is absoluut net zo. Sadjo Jerrekoenen is er neffens schattingen geen zicht op meer dan 40% van de gevallen. Wij zouden heel graag willen dat mensen die in zulke omstandigheden binnen, die het eigenlijk direct mij ompakken natuurlijk, want die willen graag uit zo'n situatie dat die drempel wat voort gaat. En dat men toch dwars contact op te nemen met het gebiedsteam om hulp te vragen, want daar kun je hulp voor krijgen. De gemeente hoopt dat de drempel om te melden werd mij zitten wat minder heeg wordt. Maar toch deze tentoonstelling. Want als slachtoffer van huiselijk geweld kunnen je daar zelfs vaak in praktische zin niet ontwaan. Stilhouden als melden lijkt dan de enige optie. Dus het is eigenlijk best wel heel breed. Zoals ik aan deze tentoonstelling, hoe divers als het gebeurt, dat het net altijd direct bewust en kwaadwillend is. Maar het soms gewoon terug omstandigheden ontsteert. Ek had Wiersma nog een oproep om mensen die het net vertrouwen. We hebben hulp van omstanders nodig om hier en daar toch erachter te komen wat er wat aan de hand is. De tentoonstelling Wij doorbreken de cirkel van geweld is nog een aantal weken in het gemeentehuis te zien. En daarna zou het nog wel eens een oorplakje krijgen kunnen. We gaan er wel naar denken van ja, dit is zo waardevol dat de mensen dit zien kennen en hiervan leren kennen. Dus het zou jammer zijn dat het hierbij bloot in ieder geval.